Kann man haarlos tun. Ah, ich kann direkt das Resultat abziehen. Endresultat! Ui. Romina heeft dat heel goed gedaan. En je moet zeker volgen op Snapchat, want ze heeft dat bijvoorbeeld gesnapt dat ze dat gedaan heeft. Mm-hmm. Toppie, toppie, we zijn nu aan het wandelen met Swiffy. Hey baby. Ik heb nu mijn maskertje op van H&M, maar ik denk dat ik het er eigenlijk na een trek terug ga afdoen, want het brandt. Alhoewel het precies wel een beetje beter begint te worden, zo. Ik vertrouw dat niet. Het is nog over. Ik denk dat ik het er gewoon ga afdoen. Ik vind dat dat veel te hard brandt om een hydraterend masker te zijn. Ja, inderdaad. Dat is echt niet oké. Okay. Maar daarmee, dat is ook gewoon zo goedkoop. Daarmee, ik koop niet graag dingen van H&M. Want je kunt zeggen, dat is maar 3 euro verspild. Maar zie, als je 2 keer 3 euro hebt, allee, op den duur kun je daar iets anders mee kopen, hè, als je al die prullen laat. Deel van je nagels. Ja, we hebben er juist al een heel discussieachtig iets gehad met Romina over... Een discussie? Precies om weer zo ruzie te maken. Nee, maar toch even zo een beetje argumenten tegen argumenten over of dat geld voor je nagels laten of dat eigenlijk de moeite is. En ik vind dat eigenlijk van niet. Want ik kwam erop neer dat ik Charlotte als het overtuigen om het wel te doen. Ja, maar ik ga waarschijnlijk wel doen, maar niet zoals... Dat ik eerst wou doen, want ik wou eerst een verlenging en zo. Maar eigenlijk, weet je, ik heb zoiets van... Oké, okay, je kunt zeggen, hè, voor zo'n goede nageltjes is dat niet veel. Maar dat zijn nagels. Allee, don't get me wrong. Ik ben helemaal into beauty en dat is echt wel mijn ding en zo. Maar je moet wel verstandige keuzes maken, weet je. Ik geef liever mijn geld nog eens aan een hele dure Chanel-poeder, waarbij dat ik weet... Dat ik daar dagelijks veel plezier en genot van ga hebben. Dat mijn huid daar deugd van heeft. En dat ik dat gewoon, hé, dat dat gewoon goed doe. Dan als dat ik mijn nagels laat doen. Allee, dat is eigenlijk bijna dezelfde prijs dan. Ja. Misschien dat de poeier net iets meer kost. Maar het zijn door zo van die kleine prullen weg te laten. Dat je de belangrijke dingen dat je daarin kunt investeren. En dat is eigenlijk echt... Ik vind zelf dat dat een goede tip is voor de viewers en voor de kijkers. Oh, en echt mijn gezicht ook pijn. Vind jij nu ook niet dat dat wat rood zie hier? Zo daar. Hier aan mijn neus vooral. Daar brandde het echt. Dat is niet oké. Ik heb te veel, maar ik ben het toch allemaal aan het opsmeren. En hoe lang moet je wachten? Ook een kwartiertje? Ja. Oh, ja, ik denk dat ik heb daarvan... Oeh, bij u was dat toch zo? Dus ik krijg ervan uit dat dat bij mij ook zo is. I don't know. Ik heb het niet gelezen. Welke concealer is dat? Urban Decay? Is die echt zo goed? Die is wel goed, maar... Nu niet wat te zeggen. Wow, ik koop geen andere meer. Ik blijf nu vanaf nu altijd een dure kopen van Urban Decay. Oké, gewoon wit. Ik ben ook bang dat het met de shape tape gaat zijn. Ik ook. Iedereen is daar gewoon zo vol lof over. Maar dat maakt dat je verwachtingen veel te hoog zijn. En ik heb altijd, als er zo een make-up product gehyped wordt op YouTube, dan heb ik dat altijd, dat ik dan aan het test, dan is zo, maar dat is gewoon omdat mijn verwachtingen dan zo gigantisch hoog liggen. Ja, ik verwacht dan te veel van een make-up product. Ja, en nu ook met de shape tape, ik heb echt zo het gevoel van, gaat dat nu echt de ideale concealer zijn die ik zoek voor mij wel te verbergen en op te helderen en een heel natuurlijk effect? Of gaat dat weer een dikke flop zijn die daar zo ofwel cake is ofwel bij het minste er terug afveegt? Ik denk dat. Dat was bij deze toch ook. Iedereen vond die zo geweldig. En ja, oké, dat is dan semi-goeie, maar ik bedoel... Ja, ik daar nu ook zo over lopen hypen, nee. Ja. Snap je? Het is een goede concealer. Ah, wel, ik vind dat zo leuk als je dan zo van die dingen die dat totaal niet gehyped worden, als je die dan zo ontdekt. Ja. Dat zoiets. Is veel leuker, hè, als je dan zoiets hebt waarvan je niet weet, is dat goed, is dat niet goed, en je test dat en dat is echt goed. Mm-hmm. En is dat zo? Of zo gewoon. Ah! Oké, focus. Ah. We are ready. Ik heb mijn gezicht gedaan. Het is nu niet dat we geen tijd hebben voor het allemaal op ons gemak te doen. Dus... Ah ja, want we hebben daar nog niet verteld. Om hoe laat hebben we een afspraak voor ons nagels? Zijn hier? Pas binnen anderhalf uur. Ja, en maar ik had eigenlijk al het geluk dat we nog gebeld hebben. Hè? Ja. Dus dankzij u. Want we waren eerst aan het zin om dat niet te doen. Omdat ik had een mailtje gestuurd voor een afspraak, maar die helemaal niet geantwoord. En dan zei ze, maar ik heb hier een nummer gevonden. We waren juist over het salonbeest waar we nu naartoe zijn aan het gaan. Ik heb trouwens nog, denk ik, geen goeiemorgen gezegd. Goeiemorgen! Ik ga er gewoon ertussen plakken. Zo. Ja, we waren dus nu bezig over het salon waar we nu naartoe gaan om onze nagels laten doen. Dat echt zo'n supermooi salon is, supermooi interieur. Maar dat ik me afvroeg van waar hij dat eigenlijk allemaal geleerd heeft. Allee, want op zich, ik kan mij nergens inbeelden dat je die technieken hier in België kunt leren. Dat je bij zo het spiegelen van die nagels en zo de dingen die hij gebruikt om de effectjes daarop te doen en zo. Dat is toch echt wel apart. Iets dat ze niet zomaar overal hebben en overal kunnen.
En ik vroeg mij echt gewoon af... Ja. Misschien is dat in Nederland, want in Nederland lopen stijfde telefoon. Ja, misschien dat hij dat B-Academy of zo heeft gedaan. Ja, ik weet niet of ze dat daar hebben. Ik weet ook niet of ze dat in België ergens... Want ik ken ook heel weinig salons, of ja, zelfs geen, behalve zij, van die salons die zo'n dingen doen. Ja, want dat zijn allemaal keers en genres en dat zijn zo wel stilettos die wel kunnen, of amandelvormige ja, tips, maar... Weet je, dat zo... En dan ook altijd zo dik, hè? Zo echt zo, dat je zegt, er zijn drie nagels op één. Ik vind dat vreselijk. Ergens vind ik dat zo wel mooi, zo die dikkere laklook. Ik vind dat wel mooi, maar zo, je moet het wel niet overdrijven. Leggeskes. Bing! Echt, daar juist was echt een heel stuk met allemaal bossen en bomen. Allee, ja, bom. In ieder geval, er zijn hier veel huisjes. En we zijn hier op een raar stukje. Heel landelijk zo. Oh my god, maar hoe mooi. En dan die laptop en dan die nageltjes hier. Echt. En dat ruikt hier zo lekker. Oh my god. Echt. Dat is hier nu toch echt een droom gewoon. Om te hebben. Echt, ze heeft gevraagd om er zelf niet op te komen op de video. Mag ik hierachter ook eens even laten zien? Maar ja, ik moet dat nu toch wel even laten zien, man. Hè? Geweldig. Echt prachtig. Toppie. Echt een aanrader. Ik zeg het nu al. Zo doen die twee. En dan de rest gewoon zo... Ja, zo een licht zo babyroos gelijk hier een beetje. Een zacht roos. Nee. Ja. En zo die steentjes, dat wil ik misschien zo op mijn duim als dat mooi is. Zo hier een doekje. Ja. Zo, beide kanten. Ik heb een heel mooie roos. Ja, zoiets van dat mooi. Ja. Je hebt een lamp. En wat is de naam? James. James, oh! Ja! Kom, dan ga je hier springen. Wil je op mijn schoot? Ja, maar ze biedt mijn panden kapot, kleine man. Kleine man, mijn zwietje gaat helemaal jaloers zijn. Mijn zwietje gaat helemaal jaloers zijn, ja, ja. Geweldig. Oh, dan is het dank u, hè. Ja, nee, geen probleem. Echt hartelijk bedankt. Wat draag je? Dat is wel een boutique. Mijn broek van de Uniqlo. Ja, en dan de schoenen van de H&M. Die versleden zijn, maar wat dan? T-shirt van de Zara. Ja. H&M. Goeie vraag. Die vind... BC, volgens mij. Dat weet ik niet zeker. En dat, ik denk, van de Avons. Maar is dat een keten? Nee. Jawel. Jawel, dat is een keten. Maar ik ben niet zeker dat het vandaag komt. Ja. Maar en is die nog van nu? Ik heb die nog maar een dikke 2 weken, denk ik. Oh, voilà. Dus als je ze wilt. Yippie! Oh, het licht is uit. Ja, sorry. Dat is niks. Echt zalig, mensen, zalig. Hier zijn er zalige. Dat zegt Lina Hermans in de Q-app. Zijn een kei lieve. Ja, maar. En echt de mooiste nagels ever. Als je ze in je hoofd hebt, ga je gewoon naar haar. Ja, echt waar. Maar niet uit hoe ver het is. Niet, ik heb het ook gedaan. Maar, ja, voilà. Zo komt ze tongeren. En dan, het is hier een Vorselaar, trouwens. Dus Vorselaar, hè. Ze doen wenkbrauwen, wimper extensions. Ik denk ook nog wel zo gewoon gezichtswax verder. Dus nageltjes, ja, alle soorten nageltjes. Ja, dat doet ze ook volgens mij, hè? Ja? Ik weet het niet, ja. Dat kan. Maar ja, echt zalig. Ze gaan haar salon ook uitbreiden. En ja, echt een dikke aanrader. Ik ga haar echt sowieso overal linken. Echt nog een tip, moest je hier een afspraak willen maken, bel naar de nummer die op haar Facebookpagina staat. En je maakt geen online afspraak, want ze heeft gezien dat er nogal problemen mee zijn. En dat ze niet altijd de mailtjes of de afspraken van haar dingen van op haar site toekrijgt. Dus dat is even een tip voor als je dat wilt doen. Trouwens, echt, ik heb de zotste nail art op mijn gel lak.
gedaan, hè? De zotste nail art. Hier, echt zo, dat is 3D unicorn. Zij ook. Hier, zij, jij hebt holographic. Ik heb hier een rosé gouden koper. Ik heb een sugar hier. Dat is gewoon ruwe poeier. Zalig gewoon. En dat was 28,5 euro. Ja, bij mij 30, maar dat is omdat ik iets meer... Jij hebt, nee, dat is gewoon die steentjes. Ja, ik denk het. Ik heb iets meer zo'n nail art gevraagd. Maar, allez, kom aan. Dat is zotte. Sorry, shit, maar ik heb daar echt niet veel voor. Wat maar normaal, als ik gewoon een gel-lak laat zitten, gewoon laks, ja. Zonder niks, hè, 35. Ja. Standaard. En je moet zien hoe met precisie dat hij dat doet, hè. Dat is echt zot. Echt zo, met een heel dun perceel. Kom, we gaan naar huis, want we gaan eten. Ik heb honger. Ja, jij, allee, ik ben ik het wachten eten. Op je ah. Je moet mij je huisnummer nog eens geven. Ah, oké. Hallo allemaal, ik ga deze vlog eens even iets zo'n beetje ongeveer nu zo afronden. Ik heb 2 dagen superleuk mij geamuseerd met Romina. En vooral nu als laatste afsluiter, echt zo tof. Die nagels bij La Plus Belle Beauty Bar. Is gewoon zalig. En deze is echt zo textured. Deze heet Sugar Nails, denk ik. Dit is een unicorn nails. Dat is zo de hoorn van een unicorn. Dit is zo wat rosé goudachtig dat ze heeft. En deze zijn echt gewoon, dat is gewoon fucking fairy dust sugar dat hier op hun nagel ligt. Ik heb het mij super goed geamuseerd, al was ik daar juist wel echt, ik had zotte koppen en ik was echt misselijk zo van een hongerkind. Ik heb mijn haar, mijn puntjes rood gedaan. Ik ga er trouwens echt wel uitwassen. Iets of wat wel jammer, maar... Ik ga nu mijn kleedje dat ik gisteren ook van Zara uitdoen, mijn pyjama aandoen en slapen. Slapen!